Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Snertconcert. Pier en Marieke zullen optreden op de feestjoen van Squallen. Ze doggen beide mooi aan een toneelstukje. Joen is het Safier. Mem, kom mem Joen echt te zien? Ja, vanzelfs jongen, wat tochste. En hoi, denk dat er op 10 thuis is. We hebben al oppas voor Lietse Lies. Wist ik zenuwheftig? Wel een beetje. Het kriebelt wat in de buik. Nou, dan moest je eerst maar even goed eten. Dat helpt. Wat krijgen we? Snert. Oh, Ik ga lekker stevige snert maken. Wat zei je ervan? ik heb geen honger. Nee, maar dan moest ik geen honger krijgen, Haas. Eerst eten. Anders komt het er net in. Ik is wel flauw vallen op het toneel. Maar ik wil geen snet ha. Waarom nou net? Oors vies het altijd zo lekker. Ik had speciaal voor die kleer maken. Van snet moet ik alblazen. Dan rokken ze het al in jaren. Op het toneel en in de zeel. Oh, jongen. Wat zoer dat nou? Net die die het verneemt. Hier, eet me gauw op. Dan kist er vast hinnen. Nee, ik hoor het net. Jonkje, wees nou verstandig en eet die snert op. Hoi Pier, Tjo, daar komt Marieke aan om die op te heljen. Nou, dan moest avanceren. ben je haast klaar? Pier moet nog even die snert op eten, hè? Hij had nog niet het hoon. Oh, lekker. Snert? Was toch misschien ook wat haar, Marieke? Er is genoeg. Nee hè, dank u wel. Ik hou eten. Shop mem nou wel. Marieke hoort het echt net. Die wil ik net sjonken Joen. Pier, nou wil ik de geen praat meer roeieren, begrepen? Avanceren. Elke nier lid om eens wel als een skateje. Wat zoer dat nou? Elke nier? Elke nier, ja. Paak ik? Ja, vanzelfs paken ik. En hoe? En juf dan? Juf hek? Hele liedskes, die is net juist, maar wel ook een kist. En de badmeester? Die doet het zeker onder wetter. En de directeur dan? Die ik? Ja, die ik. En nou net langer ommalen, hè. Ik zal Lies even een keer naar luier Jan en intussen is die snert op, begrepen? Marieke, nou denkst erom dat er het net weer omschept in de pannen, hè? Want ik vertrouw hem van je sint. Denk er maar om dat Lies net opblaast. Oh. Ik eet het echt net op, je. Het ziet er wel lekker uit. Stukjes worst en zo. Maar zie ik net? Worst? Hey, dan vindt Bijke het vast echt wel lekker. Bijke? Bijke, kom eens. Was een stukje worst? Hè? Stukje worst. Goh, hij mij wel meer. Zo, Bijke. Mij steekt wel snet. Jawel. Mij is alles wel op, Pieter, hè? Ho, ho. Het is slobberje. Maar het is net creamy, hè? Mooi. Hij slikt het bord echt nog kind. Hoeft hij met mij net meer uit te wasken. Mooi. Brave hoen, Jer. Brave hoen. Zat wel genoeg. Oh, Zo, dat wie dat. En hoe liek het hier? skin op. Ik sjog het. Hoho, een mirakel. Mast ik nog wat nooi, hè? Eerder is. Is? Nou, vooruit, omdat het Joertfeest is. Nou haast het net weer omschept in de pannen, hè? Marieke, nou wist tjoegen? Was toch een skaaltje is? Jawel. Lekker. Mem? Mem zei niet eens dat elke niet een... wist wel. Maar hoe zit het dan met Maxima? Maxima, ja, die ik. En Obama, ik. Obama. Hey, en Sinterklaas dan? Oh, nou, dat weet ik net, ja. Die is al zo oud. De paus. En Sven Kramer? Oh ja, die doet het in elke bocht. Dan kun je nog wat hunner. Stil eens. Wat Jerk? Oh, dat is Bijke.
Die piepert. Je wilt eruit? Oh, eer een beest. Ga je met die ezel op? Wil je hem nog wel even uitlitten? Een liets eindje maar. Ik denk dat er nodig mat. Ik weet het wel zeker. Ik roek hem al. Hield het echt voor hoen, mem? Ja, ja, voor hoennek. Ho, ho, uw bijken, die kennen wat van. Nou, leuk voor de oppasjoen. Had hij een gratis snertconcert? Ja. Nou.